surrealisme bij ons, dat is typisch Belgisch. Dat is typisch Belgisch, dat zit in ons eigenbouw. Het surreële, als je naar België kijkt, ruimtelijke ordening, noem maar op. Kafka, surreële, die vinden echt surrealistische toestand, die vinden eigenlijk iedere dag. Die kunnen gewoon tegenkomen op straat. Ik was veevoederhandelaar. Omdat ik veel veevoeders verkocht, begon ik transport te doen. Want ik moest mijn eigen... En als ik transport begon te doen, zeiden ja, ik ben in overslag begonnen. Dus ik losde schip, ik stockeerde, ik herlaatte, ik voer dat weg. Eigenlijk zijn dat allemaal verschillende beroepen, maar door die bijeen te brengen, maakt een nieuwe eenheid. En maakt een nieuw... Hey, wat kan ik erbij voegen, wat kan ik er nog toe aan toevoegen voor een goed geheel te vormen, voor een goed... probeer iets homogeen te maken, probeer iets goeds te maken, probeer iets... Dat denken in collagevorm, ik vind dat wel, hè. Zo'n kroon is ook een van de mooiste sculpturen, hè. Kunstenaar kan er dikwijls niet tegenop, tegen zo'n stekker ook. Baaf, een 40 voet container. Een stekker die containers pakt, kijk als je dat ziet. Hup. Ooit een beeld gezien in een industriepark, een kortenstalen beeld. Een heel groot kortenstalen beeld, een structuur, een abstracte structuur eigenlijk. En ik vroeg aan de fabriek van wie is dat? Ja, dat is van die man, de kunstenaar. Ja, Herman van Azeren. 25 trekkers op de parking staan en hebben dat die korte stalen beelden, die stonden daartussen. Dus. En die man had een probleem, want die kon ze niet vervoeren. Dus dat had mijn probleem, ze zijn 3-4 meter hoog. Maar ik had kraan, ik had forklift, ik had materiaal, dus ik kon het zelf doen. En dan komt ik vervoer voor die man, vervoer ik zijn beelden, ik kom op andere tentoonstellingen, je ziet andere werken, je ziet andere, zo van het een komt het ander. Je ziet niet alleen die korte stal, je ziet nog andere dingen. En zo is dat eigenlijk gekomen. Ik vervoerde dat werk naar de tentoonstelling. Je ziet er niet, dat bestaat ook en dat is er ook. En dat is er ook. Boeken beginnen kopen. Verzamelen is ook een leerproces. Dat kun je niet van vandaag op morgen weten. Ja, dat is ook, je doet ook fouten en je doet ook miskopen en je doet ook dingen. Dat kan niet anders. Ik heb trouwens de pont vele malen bezocht voordat ik begonnen ben bij ons thuis. Hier bijvoorbeeld recyclage van een gebouw. Belangrijk in onze maatschappij. Waarom zouden nieuwe gebouwen gaan bouwen? Kom aan. Sorry, het is toch zoveel leeg. En van een oude ruimte kun je iets prachtig maken. Voilà, hier. Structuur, metalen spanken. Kijk, voilà. Ingrepen die eigenlijk totaal geen nieuwbouw. De kunstenaar moet het hier doen. Het werk moet het uitmaken. Je ziet dat ophangingen en dingen is echt heel belangrijk. En daar heb ik ook moeten leren. Hè. Als ik zie de evolutie dat ik zelf doorgemaakt heb, we zijn nu 7 jaar open. Ja, als je nu komt kijken, het is al heel wat professioneler en heel wat beter, maar ik had dat ook niet in mij. Dat had ik niet in mij. Ik had mijn bedrijf aan de hand gedaan en dan doe je twee dingen. Ofwel verkoopt alles, ofwel zegt hij van we hebben toen besloten van de gebouwen
en de terreinen die we van de vestiging in Kemzik hadden, van die te behouden. En dan denk ik, ja, wat gaan we daarmee doen later? En dat is een proces, dat is niet van vandaag op morgen, dat groeit. Dat had ik eigenlijk al, dat idee had ik eigenlijk al, ik denk al van 95, 96. Dat gewoon denken zijn, als ik ooit stop, wil ik toch wel iets doen met die kunst en bij mijn verzameling. En dan zei hij, misschien kunnen we dat gebouwen, yes, we die herinrichten en erop. Het is inderdaad, wat je zegt, is een grote stap en dat is niet zo eenvoudig. Want alleen verzamelaar zijn, eigenlijk is dat een heel groot dilemma voor een verzamelaar. Ofwel zeg je van, kijk, ik verzamel, ik koop, ik verzamel en ik steek het in de rekken. Zet het maar, niemand ziet het. Ofwel zegt het de andere kant, ik, als verzamelaar, ik stel het ook tentoon. En dan deelt het met andere mensen. De kunstenaar heeft nooit iets gemaakt voor mij alleen. Maar het heeft ook consequenties, want ik zeg altijd, die deur van het museum, die gaat niet vanzelf open 's morgens. Dus je moet er ook altijd zijn. En het kost ook geld. Ik kan nu, voor het moment, mijn verzameling moeilijker uitbreiden. 1956, het derde werk uit 1956, ELT Meesens. Was ik ook bezig met typografische elementen, letters, collage. Kijk, je ziet op hoeveel tentoonstellingen dat gezet, niet zo'n werk. Niks, van achter is het al even mooi als van voor. De achterkant van zo'n werk. Ik verzamel alleen maar collage, assemblages van Belgische kunstenaars vanaf 1917 tot hedendaags. Dat is eigenlijk mijn basiscollectie. En vanuit die collage, assemblage zijn we eigenlijk naar installatiewerken en grotere werken gegaan, omdat we sinds 2007, toen we open gegaan zijn met de foundation, veel meer plaats uit de beschikking hadden. Eigen aan die dingen zijn allemaal dat het allemaal assemblages zijn. Remo Martini, haar, spiegeltje, metaal, hout, hij brengt een fonoplaat van achter, dus hij brengt alle elementen bijeen. Het zijn ook allemaal stukken die allemaal juist die verschillende dingen bijeen brengen. Dat interesseert mij eigenlijk. Ik zeg altijd, ik ben een dadaïst, een surrealist en een anarchist. En als je die drie mixt, ja, dan ben ik ik. Surrealisme vind ik gewoon, gewoon geweldig. Dat vind ik, dat is een levenshouding, een levensstijl eigenlijk. Hier hangen de twee werken met zwart-wit werken. Onbekende surrealist eigenlijk, of toch iemand van de tweede rang. Want mijn Belgen moet niet alleen spreken over de grote namen, maar ook de kleine namen hebben veel dingen, goede dingen gemaakt. Roger van de Wouwer, twee werkjes uit 1966 en heeft een ganzenbord gemaakt. En eigenlijk, vanaf dat je geboren wordt, totdat de misdienaars en meneer Pastoor je gaan begraven, het is eigenlijk de levensloop. En het leven is een kansspel, want als je op nummer 15 uitkomt, is het oké, maar als je op nummer 16 uitkomt, zit geen karken. Dus hier heeft hij alle ziektes die een vrouw kunnen hebben, staan daarop. Heeft hetzelfde gedaan voor de man. Alle mannenziektes die je hebt. Dat is ook een prachtig werk eigenlijk. Van Gilbert Sennecoud. En heeft hier een misverkiezing gezet. En heeft er maar één ding bijgeplakt. Het is een misverkiezing. Miss Universe, Miss New York, Miss India, Miss California, Miss Griekenland, Miss Cuba, Miss Zweden. En heeft er één man bijgeplakt. Miss Vaticaan. Maar dat spreekt wel over 1955, verstand. Als je dat vandaag doet, ja, dat is al duizend keren gebeurd bij manier van spreken. Maar wel gedurfd. Als je dat durft naar buiten brengen, van, maar dat is ook typisch voor surrealisme. Een magische wereld eigenlijk, een fictieve wereld, een surreële wereld proberen te evokeren. Die mannen die mochten niet meer buiten komen op zo'n manier, als ze daarmee die weer verketterd. Ik vind dat geweldig goed werk. Hè. Dat spreekt mij aan. Hier hangen twee werken van... Van Philippe van den Berg, toch typisch met zijn stijl. Hij is ook heel veel bezig met tekst. Dus heel dit werk staat volledig vol met tekst geschreven.
Ik had bij hem een tentoonstelling voorbereid en hem in zijn atelier ongeveer een 50, 60-tal werken uitgezocht. En het waren allemaal werken die met bloed gemaakt waren. Dus het waren allemaal zijn eigenhandige en dan bloed van zichzelf. En met dat bloed maakte hij schilderijen. Die tentoonstelling ging eigenlijk ook over organisch materiaal, dus bloed als organisch materiaal wat hij eigenlijk gebruikt heeft in zijn werk. En toen dat de tentoonstelling, ik denk dat de tentoonstelling in mei of zo opengegaan is, mei, half mei, en toen dat de tentoonstelling 3-4 weken open was, heeft hij eigenlijk jammer genoeg zelfmoord gepleegd. Philippe is gestorven in 2009, omdat zijn laatste tentoonstelling hier was, dus de tentoonstelling was nog lopend, hebben ze toen beslist om zijn uitvaart hier bij ons te houden. Deel uitmakend van natuur, deel uitmakend van leven. Dus ja, leven, natuur, als je weet dat je leeft, weet je ook dat je dood gaat gaan. Het is de enige zekerheid die we hebben, of het enige ding dat we zeker weten. Hè. Dat we niet meer zullen zijn. Ook vergankelijkheid, hè. Ik zeg altijd, mijn leven is ook een collage, omdat je eigenlijk altijd... Ja, je denkt om de duur ook in collagevorm. Je denkt altijd in stukken bijeenbrengen, hè, want dat doet die kunstenaar ook. Die heeft ooit een tekening gemaakt, die scoort die terug kapot of die knipt die terug kapot en die zet die er opnieuw op. Dus hij brengt stukken bijeen die waarschijnlijk niks bij elkaar te maken heeft. Dat was eigenlijk eerst een schilderij zoals dit, een monochroom. Of alleen, maar niet monochroom, maar ik bedoel alleen maar die punten, hè, die zwarte bullen. Wat dan? Plakt hij er iets bij, dus hij brengt eigenlijk verschillende dingen bijeen. En dat vind ik juist interessant. Als je bij ons in het museum gaat, dan zie je mij. Ik werk zeker zo hard als vroeger. Maar vroeger was het meer moeten. Als er 30 trekkers op de hof staan, die moeten wel morgen vroeg allemaal aan werk hebben. Hè? Want je kunt niet tegen 5 chauffeurs zeggen, ja, blijf maar thuis, jongens, ik heb geen werk, sorry. Dat bedoel ik, die druk, dat moeten, dat is er nu niet. Als ik een tentoonstelling maak bijvoorbeeld en het is nog niet helemaal klaar, ja, dan is het ook zo. Niemand zou mij dat verwijten. Hè. Je mag het mij zelfs nog verwijten, dat maakt mij niet uit. Maar ik ben geen... Ik ben u niet verplicht, dat bedoel ik. Je bent vrijer. En je bent al bezig met kunst, je bent altijd bezig met... In principe met schoonheid of met... Ja, dat is toch helemaal anders, dat is helemaal anders. Ja. Nee, totaal geen spijt. Het is een ziekte, dat weet je. Verzamelen is een ziekte. Maar ik zeg altijd, ik drink niet, ik rook niet. Verzamelen, dat doe ik. Maar drinken, niet drinken en niet roken, dat doe ik omdat ik niet graag belastingen betaal.